Goedemorgen, dames en heren. Hartelijk welkom op deze IBOP op de 24 november. Een van de laatste dit jaar. Ik denk de één na laatste. We hebben een mooie groep rij- en menpaarden. Ik meen zo uit mijn hoofd alles bij elkaar zo'n 21 stuks. Dus dat is zeker de moeite waard. Wij beginnen zoals gebruikelijk met de rijproeven. En de eerste in de catalogus is Adelheid. Adelheid wordt gereden door Helene de Haas. Wel, Helene, wat ons betreft, wij zijn zover. En als jij dit ook bent, dan mag je beginnen. Succes.
Oké, dat was de eerste combinatie van deze dag. Adelheid door Helene de Haas aan ons gepresenteerd. Allereerst Helene, een hele fijne manier van rijden. Daar willen we je toch graag een compliment over maken. Jij weet het goede best wel uit het paard te halen. Dat kan lang niet iedereen. Een paard wat op zich correcte beweging heeft, voornamelijk de stap en de draf. Niet extreem, maar wel voldoende correct. Onze bemerking is voornamelijk in het galopperen. Hij mist daarin toch wat drietakt, wat zweefmoment en is ook links en rechtsom niet helemaal gelijk. Het basculeren is niet helemaal mooi zoals we dat graag willen zien. Wij zouden ook graag in de totaliteit wat meer souplesse, wat meer lichaamsgebruik willen zien bij dit paard. Maar hij doet verder heel erg braaf zijn dingen, dus daar kunnen we helemaal niks van zeggen. Want hij werkt ook heel goed mee. De cijfers die wij bedacht hebben voor deze combinatie. Stap een 7, draf een 7, galop een 6, houding en balans een 7, waarbij dus de houding wel heel correct is, maar de balans met name in het galopperen wat aandacht verdient. Souplesse 6,5, schakelen 7, impuls een 7,5 en dat geeft een eindtotaal van 75 punten. Dankjewel, Helene. Gaan we verder met de volgende combinatie. En dat is Grietje Geertje van Leeds Grons. En die wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Jelmer, als Helene eruit is, dan mag je beginnen. AXC binnenkomen, arbeidskracht, zee links. Dan bij EVE, grote volte.
tussen K en A draf. Dan bij F, E van hand veranderen. F, E van hand veranderen. E, B, E. Een grote volte hals strekken. Dan tussen de E en de A, tussen de maat en de C en de N, arbeidshoofd recht. E en H, tussen de maat, tussen C en de rechtergeloof. B en B, grote volte en de sprong in de middengeloof. Tussen F en A, de draf. En dan bij K en M, kraan veranderen. Enkele pasje middendraf, of middendraf. Tussen E en K, over naar de stap. Tussen E en K, over, stap. K, A, F, het paard de hals laten strekken. Dan bij F, zullen ze maat. F, X, Y, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. Wat doe je nou, hè? Hebben we gekeken naar nummer 2, Grietje Geertje van de Lietse Grans. Paard wat een 4-jarige, wat in zijn doen en laten heeft veel houding. Hij heeft eigenlijk een heel mooi voorbeen en kan daarin ook wel verschil maken. Maar mist in alles eigenlijk nog een klein beetje de achterkant. Hè. Hij mocht eigenlijk het aansluiten van het achterbeen nog iets krachtiger. En dan drukt hij zich iets van het achterbeen af. Blijft wel gewoon heel goed in alle gangen wel, die overgangen, hij blijft daarin wel terugkomen en ook wel weer in het ritme van de draf. Mist ook in de galop
wat gedragenheid en wordt iets vlug in plaats van wat meer ruimte. En dat heeft toch iets te maken dat hij dan in die achterkant nog iets meer kracht zou moeten ontwikkelen en komt dan iets achteraan. Kracht voor de stap, een 7. Voor de draf, een 7. Galop, een 7. Houding en balans, een 7. Souplesse, een 7. Schakelen, een 7. Impuls, een 7. Komt op een totaalscore van 77 punten. Nummer 3. Ike T. van de Sessing. En die wordt voorgesteld door Ludo. Als je straks klaar bent, Ludo, mag je wel starten. Ja, dan. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. B afwenden E linkerhand. B afwenden E linkerhand en dan tussen K en A overgang arbeidsstap.
hebben gekeken naar nummer 3, Ike T. van Tessing, door Ludo aan ons gepresenteerd. Ja, in zijn algemeenheid een fijn, los en gemakkelijk bewegend paard, Ludo. Heel netjes gepresenteerd, mooi op lengte, paard mooi in zijn waarde gelaten, mooi in balans gehouden. En ja, dat heeft het dier ook aan alle kanten uitgestraald. De hele proef door fijn ontspannen. Ja, in zijn hele bewegingsmechaniek zou je zeggen, hij zou nog iets mooier in het voorbeen mogen zijn. Maar zijn grote kracht is het achterbeen. Achterbeen mooi onder de massa. In alle gangen blijft hij mooi op het achterbeen. Ook in de overgangen. Schakelt goed. Ja, wij werden hier wel... dat zie je ook wel. We zijn heel vrolijk nu hier met z'n vieren. Dat heb jij ook wel gezien. Wij willen dat tot uitdrukking brengen in de cijfers. Wij hebben voor de stap een 8 gegeven. Voor de draf een 8. Galop een 8. Houding en balans een 8. Souplesse, schakelen en impuls ook een 8. Dus een totaal van 88 punten. Dankjewel, Ludo. Dan... Ja, wil ik ook wel hoor, dat maakt me niet uit. Als het goed is hebben we in de ring nu Elbrich Sloop, met de nummer 4 van de catalogus, Richt van Lied Stellens. Als de rijbaan leeg is, Elbrich, dan mag je wat ons betreft beginnen. Succes!
de proef hebben laten beëindigen in onze beleving was dit paard zowel in stap als in draf achter niet regelmatig. En wij vonden dat dat we het paard daar geen recht mee deden door dan alsnog cijfers te geven. Dus wij wachten liever totdat hij weer gezond is en dan willen we hem graag nog weer een keer terugzien. Maar deze situatie die was voor ons aanleiding om het paard de proef te laten beëindigen. Jammer. En dan is inmiddels in de ring nummer 5, Wietske van der Boon, als we het goed hebben. Ja, hè? En Wietske die is aanwezig met Hinke Yveske van de Simmerdiek. Ja, het lijkt ook nog wat, hè? Oké, Wietske, als jij zover bent, dan mag je wat ons betreft beginnen. Succes!
hebben we gekeken naar nummer 5. Hinke Yveske van de Simmerdiek. Een paard wat eigenlijk wel in de stap eigenlijk de ruimte heeft. En dus de lengte en eigenlijk ook een goede manier van stappen heeft. Dus dat is eigenlijk wel heel positief. Alleen in de draf, dan blijft ze eigenlijk wat vlug. Vlug in de beweging. Ze kan zich wel in de houding houden, maar dan missen we eigenlijk de ruimte en de kracht. Ze zou iets krachtiger vanuit de achterbeen door moeten geven, dat ze eigenlijk die ruimte zou kunnen creëren. En dan ook wat meer de gedragenheid. Ze blijft daarin dus wat vlug en dat zie je dan ook terug in de galop. En de galop blijft eigenlijk ook wat de snelheid krijgen, maar dan ook zouden we graag wat meer een zweefmoment en meer krachtiger vanuit het achterbeen. Ze laat zich wel heel goed bewerken. Je rijdt hem ook eigenlijk heel vriendelijk. En daar is ze nu ook nog niet verder. En ze is nog gewoon daarin nog eigenlijk wat jeugdig en wat groen. En mist gewoon nog wat kracht vanuit het achterbeen. Voor de stap krijgt ze een 7. Voor de draf een 6. Galop een 6. Houding en balans een 6,5. De souplesse een 6,5. Het schakelen een 6. Impuls een 7. En totaalscore van 70,5 punt. Gaan we door met nummer 6, Elijn EZ. En die wordt voorgesteld door Sandra de Groot. En als je er klaar voor bent, dan mag je dan wel starten. Succes!
hebben gekeken naar Sandra. Sandra met Ilijn EZ. Op zich netjes gereden, Sandra. Een paard wat zich qua bouw niet altijd even makkelijk laat rijden wat ons betreft. Hij heeft een iets neerwaarts gerichte bouw en iets neerwaarts gerichte manier van bewegen. En dat is voor een ruiter zeker niet makkelijk om daar houding aan te rijden. De stap is wat wisselend wat de takt betreft, maar wij denken dat hij ook nog wel wat last van, een klein beetje last van spanning heeft. Houdt zich zo nu en dan toch wel wat vast in het lichaam. En dat zie je dan terug in de taktzuiverheid van het stappen. De draf was in onze beleving zijn beste gang, daar voelde hij zich het meest in thuis. Bij het galopperen zag je ook weer die iets neerwaartse houding, bleef wat hoog in het kruis en had wat moeite om actief en aangesloten te blijven in het achterbeen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven: voor de stap een 6, draf een 7, de galop een 6, de houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, dat is met name de activiteit en de reactie van het achterbeen zou wat meer mogen zijn. De impuls een 6,5, want wij hebben ook niet het idee dat hij optimaal meewerkt met jou. En dan een eindscore van 70 punten. Dankjewel, Sandra. Dan hebben we nu in de ring Marit Reusien. En Marit heeft nummer 7 van de catalogus. En die rijdt Ilka van Osterbachtaal. In één keer goed. Ja, nou. Dat vind ik wel knap. Ja, dat...
hebben we hier nummer 7. Paard wat ja, in het algemeen heeft hij eigenlijk... je stelt hem correct voor, hij heeft veel houding. Hij heeft ook een bepaalde souplesse. En hij heeft veel ruimte, maar door die ruimte mist hij soms die kracht. En de kracht vanuit het achterbeen om zichzelf eigenlijk daarin te vlugger te worden en te dragen. En dat vindt hij dan wel moeilijk. En dat zie je, ja, met name de ruimte zie je dan heel erg goed terug in de stap. Hij heeft wel een hele ruime stap, maar dat is toch best wel lastig om zichzelf daarin actief en soms ook wel gewoon de taktmatigheid te houden. Dus dat vinden we eigenlijk dat hij daarin dan bijna ietsjes te ruim blijft. In de draf wil hij wel die ruimte creëren, maar mocht hij dan ook iets krachtiger vanuit het achterbeen. En in de galop heeft hij dat ook een klein beetje. Hij heeft wel een bepaalde ruimte, maar mocht sneller vanuit het achterbeen, meer activiteit daarin en dat hij eigenlijk wat vlugger wordt. Een paard laat zich daarin wel heel goed bewerken, heeft een mooie houding, zelfhouding. Krijgt voor de stap een 6, voor de draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 6,5, impuls een 7,5 en komt totaal op 75 punten. Femke van Hielpen. 9. Nee, 8 is er niet. We gaan door met nummer 9, Femke van Hielpen. En wordt voorgesteld door Lotte Nefkens. En als jij zover bent, dan mag je wel beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Lotte en Lotte die reed Femke van Hielpen. Ja, Lotte, een paard wat wel over voldoende activiteit beschikt. Onze voornaamste bemerkingen waren eigenlijk dat hij die activiteit, dat hij daar moeite mee had om dat om te zetten in lengte en in ruimte. Het paard heeft wat moeite zijn lichaam los te laten en de activiteit om te zetten in ruimte. Want voor het stappen hebben wij een 6,5 gegeven, omdat hij wel op zich wel zuiver stapt, maar hij mist wat ruimte in de stap. Hetzelfde geldt eigenlijk voor de draf. Hij is wat hoog in het ritme, wat haastig. En als hij zich verlengt hij zich ook vanuit, bijvoorbeeld in het voorbeen vanuit zijn elleboog en te weinig vanuit zijn schouder. Galop is ook wat vlug en een klein beetje neerwaarts. Daar hebben we ook een 6,5 voor gegeven. Ja, hetzelfde geldt ook voor de houding en balans. Hij zou wat meer zelfhouding mogen tonen en wat meer balans, met name in het galopperen. We hebben het al gezegd, souplesse, de activiteit, de wil is er wel, maar de losgelatenheid, dat heeft hij nu eigenlijk nog niet echt mooi kunnen laten zien. En daar hebben we een 6 voor gegeven. Hetzelfde geldt voor het schakelen, het achterbeen. Dat zou wat meer reactie en wat meer snelheid mogen tonen op de hulpen. Impuls, 7, wat we zeiden, de goede wil is er wel. Het paard werkt wel mee, maar kan dat nog niet helemaal omzetten in ruimte en in losgelatenheid. Geeft een totaalscore van 71 punten. Oké, dankjewel Lotte. Dan hebben we in de ring de nummer 10, Anne van de Wildervank. En Anne wordt gereden door Helene. Helene, als de rijbaan vrij is, mag je wat ons betreft beginnen. Succes. AXC binnenkomende arbeidskracht. C linkerhand. C linkerhand. 1-1 koopseconde.
deze is dan machtig. Ik vond die lijken toen echt cool. Maar deze hebben we hier de uitslag van nummer 10. Ja, goed, eigenlijk we hadden ook ietsje discussie. Want we vinden in principe het paard, hij heeft een goede draf. Hij laat zich daarin ook goed bewerken. Hij heeft een mooie houding. Een tikkeltje actiever misschien in alles. Wat we steeds tegenkomen is dat het eigenlijk een heel lang gelijnd paard is. Heel veel lengte. Ja, dan komt het eigenlijk ten nadele in de stap. Dan zou hij veel meer het achterbeen erbij moeten houden om echt over te slijden of in ieder geval in te stappen. Blijft nog wel taktzuiver. En dan zetten we, nou ja goed, daar vinden we gewoon dat hij daar wel echt iets mist. In de galop heeft een goede, eigenlijk een manier van galopperen is goed. Hij laat zich daarin ook wel goed bewerken, maar mist zijn lichaamsgebruik. Komt ook een klein beetje door dat hij dan ook eigenlijk wel heel lang gelijnd is. Alleen dan wil je gewoon graag dat hij eigenlijk meer vanuit zijn lijf losgelatenheid grotere ruimte meer creëert. Dus we krijgen voor de stap een 6, voor de draf een 8, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakel een 6,5, impuls een 7 en dan komt hij totaal op 75 punten. Gaan we door met nummer 11, Esther van de Marne. Nou ja. Als die andere eruit is, dan mag Jelmer wel starten. Als hij voor de start begint, dan kan je er ook uitgestuurd worden. Maar goed, Jelmer, je mag starten. De linkerhand. Bij C links. 1, grote volte.
nummer 11, Esther van der Marne, door Jelmer gereden. Netjes gereden, Jelmer. We hebben het er wel eens vaker over gehad. Wat mij betreft, maar dat is heel persoonlijk, mag je nog een fractie meer lengte aan de voorkant houden. Maar dat is een kwestie van het hele plaatje. Maar het paard reageert heel fijn op jouw hulpen. Je bent heel energiek. Je moet ook op een zeker moment erom denken dat je niet meer doet dan nodig is. Want dan kan zo'n dier dan op een gegeven moment ook allemaal niet meer aan. Het enige maar wat wij hadden was het stapgedeelte. Het begon heel goed in stappen. Maar door al die energie die jij erin rijdt gedurende de hele proef, had hij in het laatste gedeelte van de stap had hij wat moeite met zijn tact en met zijn zuiverheid. En dat hebben we hem niet al te zwaar aangerekend. Maar voor de rest is het een heel mooi beeld, die je met ontzettend veel balans, veel zelfhouding, veel souplesse. En ja, zo willen we wel dat het Friese paard zich gaat ontwikkelen. Daar hebben we niet zoveel moeite mee. Goed, wij hebben het voor de stappen 7 gegeven. Dat was nog even, wat ik zei, dat was nog even een discussiepunt. En let daar wel op, want heel goed en heel slecht ligt soms heel dicht bij elkaar. En dat is een kwestie van rijden. De draf een 8,5. De galop een 8, de ene kant om wat makkelijker dan de andere kant. Linksom had hij wat meer moeite met zijn balans dan rechtsom. Houding en balans 8,5, souplesse een 8, schakelen 8,5. Impuls een 8,5 en dat geeft een totaalscore van 89 punten. Gelukkig zijn er mensen die daar blij mee zijn. Oké, dan gaan we verder met de volgende combinatie, Hinde R. En die wordt gepresenteerd aan ons door Joyce Heyer. Joyce, als de atmosfeer weer wat gekalmeerd is en de ring is leeg, dan mag je wat ons betreft beginnen. Ik zou nog even een rondje doen, want... Oké, succes.
gekeken naar nummer 12. Paard wat eigenlijk heel gemakkelijk beweegt, veel lossigheid heeft. Wat een beetje moeite kost nog, omdat hij natuurlijk jong is, dat hij heeft wel veel beweging en veel balans, maar iets spanning. En dus dan krijg je ietsjes dat je hem iets kort in de hals hebt. En dat gaat iets ten koste van die bovenlijn. Als je dan in de stap hebt, dat is dan ook moeilijk, want dan moet je hem iets losser laten en dan moet hij eigenlijk die aanspanning iets houden. En dan blijft hij wel correct, maar dan zou dat nog wat resoluter kunnen zijn. Draf tegen ook, dat stukje, nou ja, dat is nog een stukje werk waar erin zit en dat is misschien ook een klein beetje vanuit het type. Maar beweging is goed en de galop vond ik ook heel goed, want dan is hij heel gedragen en heel makkelijk. En ik vind dat hij daarin eigenlijk wel zijn bovenlijn heel goed gebruikt. En hij is gewoon, die spanning is ook goed, want hij moet ook een beetje dat actieve hebben, dus dat is ook positief. En daarvoor is hij ook jong, maar dat is net een klein beetje dat je dat stukje nog zou kunnen verlengen in zijn aanleuning. Maar goed, dat zijn ook puntjes om te kunnen werken. Voor de stap krijgt ze een 7. Voor de draf een 7,5, de galop een 8, houding en balans een 8, souplesse 8, schakelen 7,5, impuls een 8 en totaalscore van 84,5 punt. Oh ja, die moet ik nou nog die andere. Nummer. Hebben we dan nummer 19, Aukje van de Hiem. En die wordt voorgesteld door Laura Roling. Als je straks zover bent, dan mag je wel beginnen. Succes.
EBE, grote volte met halsstrekken. Daarna tussen E en H teugels op maat maken. Daarna tussen E en H teugels op maat maken. En tussen C en M arbeidsvolte rechts aanspringen. C en M arbeidsvolte rechts aanspringen. En B en B grote volte met enkele sprongen middenblok.
hebben gekeken naar Aukje van het Hiem door Laura Roling aan ons gepresenteerd. Al een iets ouder paard waarin je dus het over het algemeen minder hebt over aanleg en meer over wat het al is natuurlijk. Dat is ook wel logisch op deze leeftijd. En wat je ziet, dat is het. En we zien een paard met heel veel, vooral in het drafgedeelte, heel veel voorkomen, heel veel front en heel veel voorbenen, heel veel uitdrukking daarin. Wat we wel vonden, dat is in zowel de draf als in de galop, dat hij toch zo nu naar achter wel even actiever mag zijn, even meer mocht doortreden, even meer tot dragen mocht komen. Wat ons betreft was zijn stap het grootste aandachtspunt. Als zijn activiteit leverde dan wel een klein beetje spanning op en daardoor sloot hij in onze beleving te vaak achter niet helemaal mooi aan voor een heel hoog cijfer. De cijfers voor de stap hebben we om die reden een 6 gegeven. De draf een 7,5. De galop een 7,5. Waarbij opgemerkt dat hij rechtsom wat in onze beleving wat minder sprong dan linksom. De houding en balans een 7,5. Souplesse 7,5. Schakelen een 7. En dat is de activiteit en de gedragenheid in de overgangen. Impuls een 7,5. En dat geeft een totaalscore van 97 punten. Wat zei ik? 97? Nee, Smit 79. Dat krijgen we met die oude mannetjes, hè? Oké, gaan we verder met de volgende combinatie. Nummer 20, Djitske van de Demmero Stables. En die wordt aan ons gepresenteerd door Demi van Nuys. Demi, als je klaar bent, mag je beginnen. Succes! AXC Benkom
Hebben we hier de uitslag van nummer 20. Een paard wat in het rijden eigenlijk goed voorgesteld wordt. Heeft veel goede houding daarin. Wat hij in het algemeen eigenlijk heel erg nog mist,
is eigenlijk de kracht vanuit het achterbeen. Hij wil wel het achterbeen buigen en hij wil ook wel doorgeven, maar hij mist extreem de kracht in het achterbeen. Vooral als je dan, dat zie je dan eigenlijk vooral in de verruiming terug, dan maakt hij dus wel ruimte. Hij wil ook wel verlengen daarin, maar dan moet hij eigenlijk het achterbeen er meer bij houden. Dat komt ook wel weer iets terug in de stap. Dan mocht hij nog wel wat ruimte hebben, dat hij daarin ook meer nog eens wat gaat overtuigen. Maar hij doet het wel allemaal met gemak. Ondanks dat hij dat dus zeg maar, dus de draf en de galop, hij heeft de galop ook, gedragenheid is wel goed. Alleen in alles mocht hij gewoon wat krachtiger, wat meer door kunnen geven, wat meer sterker zijn. En daarin heeft hij wel een hele goede houding en dan wordt sympathiek voorgesteld. Krijgt voor de stap een 6,5, voor de draf 7,5, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7 en komt totaal op 77 punten. Gaan we door met nummer 21, Iva van der Veldzicht. En die wordt voorgesteld door Isabelle Vromans. Zodra je er klaar voor bent mag je wel beginnen. Succes! HXC binnenkomen in arbeidsveld.
dag. En dat was Isabelle. Isabelle die reed met Iva van Veldzicht. Ja, een correct gereden, Isabel, dat we daarmee mee beginnen. Je doet wat je kunt en ja, dat is het dan ook vaak. We willen altijd wel meer dat we kunnen, maar dat lukt niet altijd. Het paard wat wel meewerkt op zich, maar een paard wat zo nu en dan toch nog wel een klein beetje last van wat spanning had in onze beleving en daardoor net niet altijd fijn over de rug liep. En daardoor vaak ook net zo nu en dan iets te kort schoot in het achterbeengebruik. De stap heeft hij toch zo nu en dan wat moeite met de taktzuiverheid. We hebben daar een 6 voor gegeven. De draf een 6,5, omdat we vinden dat hij in de draf wat te weinig dragend is en wat meer op het achterbeen moet draven, zeker in de overgangen, in de verruimingen. Galop is wat ons betreft zijn beste gang. Een 7 ging nog een beetje snel zo nu en dan, maar heeft in onze beleving wel de meeste techniek in huis. Ja, houding en balans. Hij loopt eigenlijk in alle 3 de gangen voor het mooie net iets te veel neerwaarts. En om die reden hebben we daarvoor een 6 gegeven. Souplesse 6,5 vanwege rug en lichaamsgebruik. Schakelen ook een 6,5, omdat hij, zoals gezegd, in het achterbeen toch wat actiever en wat dragender zou moeten zijn. En voor de impuls een 7 en dat levert een eindscore op van 71 punten. Dankjewel.
Goed, dames en heren, voor zover aanwezig, voor en achter het scherm. Wij gaan deze dag vervolgen met een aantal menproeven, beginnende met catalogus nummer 13. Yveske T. En Yveske wordt gereden door Age Okkema. Age, wat ons betreft, mag het gaan beginnen. Succes.
dan nummer 13. Ja, paard wat voor de kar best nog wel ietsje moeite nu heeft. Een klein beetje moeite heeft om in de wendingen zeg maar, aangesloten te blijven. En dan vanuit daaruit zeg maar, het achterbeen mooi erbij te kunnen houden. Hij heeft eigenlijk een hele makkelijke manier wel van lopen. Maar hij doet er nu wat meer moeite voor. Dat zien we eigenlijk ook wel terug in de stap. De stap is hij eigenlijk dan niet helemaal taktzuiver. Omdat hij dan kort lang blijft. Maar dat heeft ook een beetje moeite om zichzelf daar naar voren de ruimte te creëren. Ja, dat is gewoon nu op dit moment niet goed genoeg. De galop linksom heeft hij ook wat moeite, maar de rechte galop was eigenlijk best heel goed. Alleen dan vertaalt het natuurlijk als je twee kanten verschil hebt. Dat de manier van galopperen wel goed is. Hij heeft er wel een goede techniek in. Maar dat hij daarin meer ervaring moet hebben voor die balans. En vooral vanuit de linksomkant. Hij heeft wel een bepaalde soort houding. Ja goed, de meeste wat we nu zeg maar, dat hij vanuit het achterbeen krachtiger naar voren toe moet gaan. En waardoor hij dan eigenlijk met meer gemak door de baan loopt. Vanuit daaruit hebben we de cijfers voor de stap een 5, voor de draf een 7, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakel een 6,5 en impuls een 6,5. En komt totaal op een score van 70,5 punt. Gaan we zo verder met nummer 14. Ellie van Eigenhof, Oldenburg. En voorgesteld door Jelmer Chardon. Als je er klaar voor bent, mag je wel beginnen. Succes.
Wij hebben gekeken naar Ellie van Eichenhof-Oldenburg met Jelmer. Ja, een paard waarvan wij vinden dat eigenlijk de hele verrichting door het net iets te snel, te haastig is. Het paard komt daardoor in onze beleving wat moeilijk in zijn eigen doen, in zijn eigen balans. Daardoor ontstaat er in onze beleving wat spanning in het lichaam. Aanleuning wordt dan wat onrustig. Het achterbeen dat komt dan niet helemaal tot zijn recht, zowel in het draven als in het galopperen. Het lijkt alsof het gewoon net iets te snel komt voor deze merrie. In de cijfers uitgedrukt denken wij erover. De stap hebben wij een 6 voor gegeven. De stap is gehaast, is klein, is wel voldoende takzuiver, maar mist wat ruimte. De draf is ook wat haastig, heeft wel in het schakelen wel een mooi voorbeen, maar komt daarin achter eigenlijk iets te weinig mee. Hetzelfde geldt voor het galopperen, is wel actief, maar hij zou wat meer moeten basculeren, wat meer door zijn lichaam moeten galopperen. Houding, balans, heeft wel voldoende zelfhouding. Daar hebben we een 7 voor gegeven. Souplesse een 6,5, houdt zich toch te vaak in allerlei zaken wat te vast in zijn lichaam. Schakelen ook, hij zou met name in de overgangen toch iets meer op het achterbeen moeten komen. Impuls, hij werkt goed mee, is wel actief en zelfs iets overactief in onze beleving. Een 7 voor de impuls, het totaalscore komt uit op 72 punten. Oké, dankjewel. Dan hebben we... Hebben we nu Udo in de ring met Hanna van de Demro Stables, nummer 16 van de catalogus. Udo, als de baan leeg is, dan mag jij je proef laten zien. Succes!
Oké, dan hebben we hier de uitslag van nummer 16. Het voorgesteld vanuit de rust, dus dat was eigenlijk heel mooi. En het paard is natuurlijk van nature wel ietsje vlug nog, maar heeft eigenlijk daarin wel een heel mooie balans. En ook als hij dan wel een keer, vooral wat heel goed is, als hij in de draf een keer wat moet terugschakelen en dan weer naar voren, dat hij vanuit zijn schoft omhoog komt en dat hij gedragen blijft. Het moeite waar hij nog een beetje mee heeft is de galop. En dan mocht hij nog iets meer de lossigheid houden, dat hij daardoor eigenlijk de galop nog wat meer verruimen zou kunnen. En wat heel goed is stap. Hij stapt met heel veel ruimte, lossigheid, veel cadans daarin. En we vinden het ook een hele charmante verschijning. En goed voorgesteld. En laat zich daarin ook heel goed bewerken. Krijgt voor de stap een 8, voor de draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 7,5, souplesse een 7,5, schakelen een 7,5, impuls een 8, komt op 82 punten. Gaan we door met nummer 18, Isa van de Marbohoeve. En ze wordt voorgesteld door Aag Okkema. En als je zo ver bent, dan mag je wel starten.
Agen, ja, fijn paard. Paard met weinig zwakheden in zijn gangen. En dat is altijd al een goed begin. Als er al een van de drie niet goed is, ja, dan wordt het een lastig verhaal. En dat heeft deze dus niet. Het is ja, soms nog een beetje groenig. Moet hem soms nog een beetje helpen. Maar ja, in de basis heeft hij toch fijne bewegingen. En wij hebben dat gewaardeerd met een 7,5 voor de stap. 7,5 voor de draf. Voor de galop ook. Ja, dat is bijna altijd zo. Ene kant op iets makkelijker dan de ander. Houding en balans 7,5. De souplesse ook 7,5. Schakelen ook. Impuls een 7. En dat geeft een eindtotaal van precies 82 punten. Oké, gefeliciteerd. Dan gaan wij zo dadelijk kijken naar de laatste combinatie van vandaag. Dat is Harmony Lady Stella ET Range. En we noemen haar Truusje. En die wordt gereden door Jelmer Chardon. Jelmer, laat maar zien.
17. Ja, in het... Hij stapt al correct. Hij mocht misschien daarin ietsjes ruimte creëren. In de draf zouden we graag nog wat meer zweefmoment mogen hebben. Dat hij eigenlijk nog iets mooier zijn lichaam daarin loslaat. En waardoor hij dan iets meer ruimte zou krijgen. En waar hij het ook een klein beetje meer kunt schakelen. De galop. En hij had eigenlijk... en dan linksom galoppeert hij eigenlijk heel goed. En dan doet hij eigenlijk ook heel mooi gedragen. Rechtsom wel ietsje minder. Maar de galop was eigenlijk wel dat hij daarin ook wel weer wou verlengen. En blijft gewoon nog een klein beetje vlug in alles. Hè. Vlug in de beweging. En mocht nog weer iets meer ruimte creëren. Waardoor hij dan eigenlijk vanuit het achterbeen de kracht krijgt. En daardoor meer verlengt. Krijgt voor de stap een 6,5. Voor de draf een 6. Galop een 7. Houdingen, balans een 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. En komt totaal op 72 punten. Dit was de laatste van vandaag. Wil jij nog wat zeggen? Nee, doe iedereen met de groeten. Bedankt. En tot de volgende keer. Heel goed.